bij het lemieren. Je wil dags je gevoel voor een dierbare persoon. Ja, dat ben soms. Ik gebruik er nou een heel soort woorden voor, maar eens kiest het net onder woorden brengen. Ik geloof net zijn in de mens. In de vooruitgang geloof ik net. In die poëzie eigenlijk heel dal net. Maar dags precies is het weer om weer een vers te schrijven dat iets zei over de toestand in de wereld. De toestand van die eigen psyche. Dat conflict tussen de wereld en die wereld. Denk ik dat vers is over. En over het langsme en de liefde. En de D. Het is eigenlijk een ontjouwing van lieds, van mini naar maxi. Naar maximaal. Van iets wat er in die libbet. Was nu naam juist, een spekgroep bijvoorbeeld, of een Kenny-Page. Dan maken ze het heel te grutter, dan brengt ze het naar Boetenta, over de dik, of op het dik, of op het terp in dit geval, hege bijten. En dan op een gegeven moment wordt het een soort filmisch verhaal. Dat is juist dat ben, of mensen naar de naal van haar hoerskroepen, met een zekje rappels. Dat zag ik zo van me. Zo schreef het dan ik op. Dat er een soort skegeling is, of dat is mijn helikopter oervlucht als het ware, en juist het onder die gebeuren. Dus het is een soort treden uit je eigen gevoel, uit je eigen lief, naar Boetenta. En ik kom er weer in waarom in dit vers. Alleen nog op een andere manier. Ik eindig hier net verneerd met de woorden van ik jou om die en treed je hoe het wetter naar die taal. Dus. En heiten en memmen drogen dankbaar op een reg, meidje dankbaar en niet bregen voor president en dictator. Om het gezichtsverlies draaglijk te meidje, zie ik dat het wel afvalt. Raast het ben dat skoske rint, oer de parelsje brei, heit die bang, Het had niet om me hakken. Ik rik dat ben de hand daar, snij dat ben de kiel af. En versoep misschien hilgens. Ik jou om die en trees je oer het wetter naar die taal.